Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Koffie in Koffiehoed. En vandaag zijn we in de Malperthuis, oftewel Malpertoni, en we zijn bij Café Randstad. Anita, hoe lang heb je de koffie eigenlijk al? 20 jaar. 5 jaar apart met mijn man en 15 jaar met mijn Chanel samen gehad. Aha. En is in de tijd al aan het interieur veranderd? Niet veel. Ja, je hebt hekjes, je hebt groen langs de kant, darborden. Ja. Dat eigenlijk, maar geen echte goede veranderingen. Waarom niet? Ik vind in de buurtcafé moest al weer eens. Maar ze niet te veel veranderingen aanbrengen. In de buurtcafé maken ze niet te veel veranderen? Ja. Ook in 20 jaar niet? Nee, vind ik niet. Wie belangrijk is omkleding van een zaak eigenlijk dan? Alleen moeten zich toespelen. Ja. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Je hebt warmte uitstralen. Dus niks van moderne dingen aan doen. Ja. Ja, zo zie ik dat. Die is iedere dag, dus ik moet zich ook toespullen natuurlijk. Ja, maar het is gewoon een tweede huiskamer. Ja? Dat is een tweede huiskamer voor dich. Heb zij echt dingen van zichzelf ingelaagd, zou ik maar zeggen, ook in de omkleding? Ja. Er zijn een hele hoop dingen wat ook te lui metnemen. Ja, die foto's stellen, hè? Ja. Dat zijn dingen die de lui dus metnemen, Ja. dat is met einde begoos. En steeds meer. Als ze opruimen, dan kunnen we alles zien naartoe. Ja. En de klanten waarderen dat ook, dat het zo ongekleed is wie het ongekleed is? Of komen ze als met tips? Denk je wel, want daar huurt er eigenlijk heel weinig van. U hoort er heel weinig van. Ja. Mocht ze misschien willen veranderen? Wat zou ze dan veranderen? De klanten zitten. De klanten? Nee, absoluut niet. Dat wordt me gezegd misschien. Ja. Nee. Nee, ik zou het eigenlijk niet weten. Die voelt zich hij zo toe. Ik vind me geen toe. En dat zal ook de komende jaren hij niet veranderen. Niet veel veranderen, nee. Alleen de lui burger dat wel. En die ook. En ik ook. Ja, ik ga bij de lui. Frans, wie zit die huiskamer toezoet? Nee, wie jij? Nee. Wie iedereen dat twee dingen. Ja. Banksteltje, eetheugsje, kerstje. Ja. En dan lekker op de baan liggen s'avonds. En door in de eigen huiskamer vult zich die toes natuurlijk. Uiteraard. En wie zit dat? Hij eigenlijk? Met tweede huiskamer denk ik. Tweede huiskamer ja, toch? Tweede huiskamer, ja. Geen bankstel? Geen bankstel, hij moet er graag op zitten. Wat trekt dich nu aan in deze koffie? Lui. De lui. Nee. Onderin, wie ze zien. En een groot verzorgladen bij, ja. Dat sowieso. Dus dan heet de inrichting eigenlijk? Nee, dat loer ik niet zo 100% nog, nee. Nee. Ik vind het wel leuk, wie het allemaal is, lekker druk. Ja. Niet zo kaal, niet zo modern, wel toch dat om de moeren behangen. Ja. Dat klinkt dan niet zo. Maar dit vind ik dus, vind ik wel, naar mijn smaak goed, ja. Dus wat die betreft hoeft hij niks te veranderen? Nee. Ik zou het niet zeggen van doe dit of doe dat of nee. Ik vind het wel prettig zo. En de collega's stamgasten mogen ook lieven? We kijken, ja dat is wel lief. Als zit ik eens wel in. Allee dan. Meneer, kom jij in de buurt wel eens in de café? Nee, niet. Waarom niet? Ja, ik ben niet zo in de café, maar ik moet eerlijk zeggen, wie je ook wel. Toen wel, maar nu doen we dat niet meer zo. Drink ik toe zijn, hè. Nou, heel af en toe eigenlijk. Bijna niet eigenlijk. Waarom soms maar dan? Ja, omdat mijn schoenpa altijd heet. Wat kom je dan doen? En het drinken, nou. Wat is het meestal toe? Ja, en wat gaat je dan doen? En wat had je gedacht? Ga vertellen, een putje bier drinken. Eigenlijk niet, nee. Waarom niet? Nou, ik heb bij mijn zaak. Ik kom sowieso al niet veel meer in cafés. De vrouw gaat ziekelijk geworden de laatste tijd, dus ik kan er vrij weinig op stap. De Randstad, ja, dat is mijn tweede huiskamer. En wat gaat je dan doen? Gezellig met jullie, gaan drinken, dansen vooral. Roel, dachten, dat is nu echt een cafésport, hè? Dat is nu een cafésport geworden, ja, sinds een aantal jaar. Dit is gewoon nog andere sporten? Ik dan ook nog zal voetballen. Dus dit zijn nog echte sporten dan? Ja, ik vind darten ook een echte sport. Krijg je geen negatieve reacties aan, omdat het een cafésport is? De worst door sommige lui in een bepaald hoekje gedaan, om het zo te zeggen. Ja. Maar ja, nee, dat
Ja, ik ken dat altijd goed wel liggen. Dus, Ja? Zeg, en wie is er dan in de Randstad te dachten? Is het gezellig? Het is heel erg gezellig. Ja? We komen een uur tot 1,5 uur voor de partij begint. Komen we voor bijeen, gewoon voor het ingoeien, het indrinken. En ja, verblijven soms aan de gangen tot 1 uur of 2. Zo'n 1 uur of 2? Zo, dan zit ze echt de vogel af, zal ik maar zeggen. Ja, de dag erna voelt ze dat wel. Ja. Dit kastelein ook wel een schat voor uw gastvereniging? We hebben deks uitstapjes, voor liggen ook voor betalen contributie, voor liggen deks nog wekelijks het bijeen. En dan doen we af en toe een uitstapje van dat geld. Ja, dus dachten bij Randstad is dubbel top. Is dubbel top, ja. Bas, de aankleding van de kroeg is natuurlijk ook heel belangrijk, of niet? Om klanten te trekken of Sfeer. af te stoten. Ja. Sfeer. Ja, ik zou zeggen, kijk eens om je heen. Wat vind je hier van deze kroeg? Mijn eerste indruk is een bruin café. Bruin café, ja. Waarschijnlijk ook met carnaval, want ik zie er allemaal foto's, carnavalfoto's. Ja. Heel veel ouderwetse fototoestellen, gokkast en natuurlijk de geschiedenis van Maastricht aan de achterkant van ons. Ja. Dus ik denk dat het echt een buurtkroeg is, Ja. waar mensen gewoon uit de buurt lekker kunnen zitten, een drankje kunnen doen Ja. en het naar hun zin kunnen hebben. De kasteleinsvrouw had het over een tweede huiskamer. Ja. Je moet je er thuis kunnen voelen. Ja. Zou je hier thuis kunnen voelen? Ik denk met mijn achtergrond minder snel, maar als je hier vandaan komt, Ja. wel. Ja, ik zou er wat moeite mee hebben. Ja. Ja. Hoe ziet de toekomst? Moet je dingen veranderen? Of moet je met de tijd meegaan? Of moet je het eigenlijk op het oude houden? Ik denk dat voor sommige kroegen en ook restaurants het heel nuttig is om door te gaan. Ja. Maar ik denk dat het ook zeker heel belangrijk is dat er een aantal kroegen en cafés gewoon op dit niveau blijven presteren. Juist voor de mensen van de buurt, van Maastricht, die hier komen. Voor de vaste klanten? Voor de vaste Die zich klanten. hier thuis voelen? De tweede huiskamer. De tweede huiskamer? Ja. En wat zou moeder de vrouw in de huiskamer dan serveren, denk je? Ja, ik denk misschien streekgerechten. Ja? Ik denk het. We zijn eens benieuwd, hè? Heel benieuwd. Ja, Bas, om een beetje in de sfeer van Malpertoni te blijven, een pizzabroodje dit keer. Nou, Woorden voor de wend. zeg ik geen nee tegen. Ja, we gaan proeven. Het kon nog eens warm zijn, zeiden ze. Dat is mooi. Lekker krokant. Zeg het maar hoor. Veel kaas. Maar dat vind ik lekker. Vind je hem lekker? Ik vind hem lekker. Ja. En welk cijfer zou je dan geven? Ja, ik denk met een goed glas bier dat je je best een 7,5 voor mag geven. Een 7,5? Ja, ik heb er echt een goed glas bier bij, maar ik doe er toch een 7. Ja? Ai, en dan met Kumper Randstad juist niet in de top 3, maar wel een zoen gedeelde vierde plaats met het jachthoes. Zo, en de koffie weer goed. Nou, lui, dit wordt het weer. Ik zou zeggen, tot de volgende week. Tot koffie in en koffie goed. Haha, Frans. Dank je.